Bom dia, bem-vindo à conferência de imprensa AVE 24 de maio 2024. Tópico de conferência aqui está: firmamento de acordo, riba ponto na principal, collaboração, realisação, cadena hydrogenico. Nu ga ik over in het Nederlands. Welkom bij onze persconferentie of persmoment, vandaag 24 mei 2024. Onderwerp van deze persconferentie is ondertekening hoofdlijnenakkoord samenwerking realisatie waterstofketen. Onze sprekers voor vandaag zijn de minister van Klimaat en Energie, de heer Rob Jetten, staatssecretaris van Koninkrijk Relaties, mevrouw Alexandra van Huffelen, de minister van Economische Ontwikkeling, de heer Wisandro Seintje. Dit zeggende, nu geef ik het woord aan de minister van Klimaat en Energie, de heer Rob Jetten. In Nederland ontzettend fijn om elkaar zo digitaal te zien. De staatssecretaris en ik zijn natuurlijk veel liever ook in Willemstad geweest. Op deze manier gaat het ook goed. Ik wil heel graag mijn dank uitspreken aan iedereen die betrokken is geweest bij de totstandkoming van dit akkoord. De afgelopen 2 jaar is er ontzettend hard gewerkt om de afspraken die Curaçao en Nederland hebben gemaakt om samen te werken aan duurzame projecten op Curaçao. Dat geeft iedereen ontzettend veel enthousiasme en inspiratie. En we gaan nu een volgende fase in richting verdere onderzoeken en demonstratieprojecten om te laten zien dat Curaçao echt een green energy powerhouse kan worden in het Caribisch gebied. Belangrijk voor Curaçao, maar ook belangrijk in het partnerschap met Nederland. En met het akkoord dat we zo meteen tekenen, komt er de komende tijd extra geld beschikbaar om deze duurzame initiatieven te ondersteunen. 5 miljoen is daarvoor gereserveerd aan onze kant en ook aan de kant van Curaçao. En daarmee leggen we een hele stevige financiële basis voor de gezamenlijke doelen die we hebben voor duurzame energie en groene waterstof op Curaçao. En de komende tijd zullen we met de verschillende ministeries op Curaçao en hier in Nederland heel intensief samenwerken met veel topambtenaren die daarbij betrokken zijn. Maar we maken ook gebruik van de kennis en expertise van onder andere TNO en RVO, wetenschappers, maar ook het bedrijfsleven. En dat vind ik zelf heel gaaf, dat die verschillende kennisinstellingen en het bedrijfsleven ook zo staan te trappelen om met deze projecten verder aan de slag te gaan. En ik heb goede hoop dat de onderzoeksfase waar we nu ingaan straks ook zullen leiden tot demonstratieprojecten, zodat we dit ook snel op grotere schaal kunnen gaan uitrollen. Dus ik wens iedereen ook heel veel succes met de volgende stap. En ik dank minister Seintje voor de intensieve en goede samenwerking. Masha, dank je. Dank meneer Jetten voor uw woorden. Nu geef ik het woord aan de staatssecretaris van de Koninkrijk Relaties, mevrouw Alexandra van Huffelen. Mevrouw van Huffelen. Ja, dank u wel. En ook bon dia en bon tardi voor hier van mijn kant. Ik hou het kort. Ik ben ontzettend trots dat het gelukt is om deze overeenkomst te maken. Want die is niet alleen maar ongelooflijk belangrijk om met elkaar aan de slag te gaan, klimaatverandering aan te pakken, maar zeker ook om de economie van Curaçao te versterken. En dat is hard nodig, want we hebben natuurlijk gezien in de tijd van de pandemie hoe kwetsbaar je kunt zijn als eiland wanneer een groot deel van je economie afhankelijk is van het toerisme. En juist deze investeringen kunnen maken dat er ook een hele nieuwe industrie op het eiland gaat ontstaan. Met een heleboel banen, hoop ik vooral ook voor de mensen die op Curaçao wonen. Dus ik zou willen zeggen, ongelooflijk veel succes in de komende tijd met het uitwerken van deze plannen. Met het zorgen dat die ook worden omgezet in realiteit. Omdat ik ervan overtuigd ben dat die ontzettend belangrijk zijn voor Curaçao en ook voor Nederland. Dus zeer veel dank voor iedereen die dit mogelijk heeft gemaakt. En heel blij dat we hier een beetje op de valreep van het Nederlandse kabinetsbestaan nog zo'n mooie overeenkomst kunnen tekenen met Curaçao. Dus gefeliciteerd en ook van mijn kant, masha danki. Mevrouw van Huffelen, nu geef ik het woord aan de minister van Economische Ontwikkeling, de heer Wisandro Seintje. Minister Seintje. Bedankt, Corinne. Geachte minister Jetten, geachte staatssecretaris van Huffelen, Pueblo de Curaçao, masha danki, papieng, gefeliciteerd, laten we zo zeggen. Want vandaag is een mijlpaal dat we hebben kunnen bereiken met het akkoord, hoofdlijnenakkoord die we vandaag gaan ondertekenen. En dit is een vervolg
van ons vorig jaar getekend MOU hier in Curaçao samen met minister Jetten. En het zou fijn zijn dat ik vandaag fysiek of jullie of ik in Nederland of jullie hier zou zijn. Dan zou het echt de warmte met elkaar kunnen delen van dit ondertekenen. Maar desniettemin, met dit akkoord spreken wij een samenwerking uit voor de verdere uitwerking en realisatie van de waardestofketen op Curaçao. Naast de verduurzaming van ons eiland scheppen we hiermee een nieuwe economische pijler voor het eiland. Enerzijds beogen wij hiermee een verlaging te realiseren van de cost of living en de cost of doing business. Anderzijds streven we hiermee naar de verbreding van onze economische basis, onze export en generatie van deviezen en het scheppen van hoogwaardige werkgelegenheid. Dat is voor ons heel belangrijk. Terwijl eveneens klimaatverandering kunnen worden gemitigeerd. En ik weet dat klimaatverandering heel belangrijk is in het Koninkrijk. Nogmaals bedankt voor de samenwerking en het overdragen van kennis en het meefinanciering van de voorbereidende kosten. En tenslotte wil ik mijn dank uitspreken aan de hardwerkende werkgroep op Curaçao en hun collega's in Nederland en ook mijn collega's in de stuurgroep. Bedankt en gefeliciteerd Nederland, Pueblo de Curaçao, Pabieng en we gaan ervoor. Bedankt minister Seintje. Nu gaan we over naar het ondertekening van de hoofdlijnenakkoord. Ik zou graag aan de minister willen vragen om plaats te nemen. En ook de ministers in Nederland te zijn. Om te ondertekenen. Het gaat om een ondertekening over hoofdlijnenakkoord, samenwerking, realisatie, waterstofketen. Even wachten, meneer Rob Jette, zodat ze de foto's kunnen maken. De foto, uw foto. Ja, draai het om zoals daarnet. Ja, en nu maken ze de foto. Nu voor mevrouw van Alexandra van Huffelen. Ja. De minister hier heeft ook al ondertekend. Zal ik hem ook omhoog houden? Ja, zet hem omhoog, maar ietsjes lager. Ietsjes lager. Ja, zodat uw gezicht ook in beeld komt. Oh, mooi. En nu gaan we over naar het scannen en doorsturen van de getekende documenten. Maar voor nu hebben we de gelegenheid om vragen te stellen aan de minister van Economische Ontwikkeling hier op Curaçao. Hebben jullie vragen? Señor Maduro? Señor Ministro, en primer lugar, un feliz día. Concretamente, deriva término cortico y largo, ¿qué significa para Pueblo de Curaçao? Essa aqui, danke, senhor Maduro, danke para a pergunta. Essa aqui significa algo grande para Curaçao. Obviamente, nós só para que tu ora tem certo projeto na cena que nós conheci, que é algo grande, é um game changer, é algo inovativo, é algo que o mundo está pedindo. Dus mundo aqui 50 anos portar nós não tem mais, pero essa aqui é a direção que o mundo está bem. Nós 5 mirele, mesmo que antes que estava da coal, estava da tem para barco na move, depois que não começa papel de petróleo, e o ano quer pessoa não bisa tá como passa transição, pode mirar transição só de tela vira gás, então a aqui climate change mesmo pede para energia verde. Então, bota mira inovação não que também que desenvolvimento não que também. Curaçao fazendo uso de seu recurso natural, que nós temos sempre não sabemos não são de nada riba barranca aqui, pero viento que solo e legem que nós tem tá nós eigenlijk potencial. Então, é nota leuk que nós
dat leuk na je nos, pero dat door ja si research onderzoek na bing mira que Corsau tem potencial forte de ambiente forte constante hoop la man que nos propone e floating na ribaje nos hace prome onderzoek na é sakita factível antomita querer eta mindset change que nós temos quase passamos a largo prazo é projeto largo é projeto que lo tem hope uitdaging dinge pero mita querer na final de dia se nós pone nos concentração se nós pone nos força traje que nós queta voorloper dingen zaken mita querer nos pologre passamos Corsau den ano 80 nós estava da primeiro país que tem 30% de produção de molina de viento de corrente. Nós estava tão volume den Caribe, agora que também nós tem parte que também nós estava tá volume den je, então me quer que nós podemos fazer câmbio, porque isso aqui da 13 também, toda de exportação de produto não que nós por exportar para a Europa, mas tem nós podemos op divisa bem nosso país, nós podemos op conhecimento também bem de nossa direção, então me quer nós mesmos por baipé, é não é fácil, pero me quer não tem nada impossível no mundo aqui. Com o financiamento do projeto que lo vai dar? É a primeira fase que nós chamamos é nul fase, voorbereiding fase aqui, Corsau su NV a contribuir, Holanda também a pôr montante cada a pôr 5 milhões disponível, 5 milhões de euros disponível, nós acorda é barco de frigos que a bini, ela começa a se prometer, assim na hora que nós temos a voorbereiding fase que nós chama para governance, estrutura, etc. Holanda também com nós trabalhar esse projeto aqui junto, então junto com o setor privado também nós lo sigue hora que parte financeira, pero nós também do governo Corsau também que participa e põe fundo disponível para assim e nós também temos mais te zeggen maneira de bisa, então esse também é challenge, pero nós estamos discutindo isso aqui para nós também põe fundo acerca para nós poder realizar isso aqui e nós sinta wag den direção Holanda só, então bisa na a bingo sempre só na final hora botin tique de visa. A parte do Ministério, tem outra companhia no governo que também participa desse projeto aqui? Sim, é um stuurgroep caminho do governo, em sua totalidade, ao menos 4 ministérios de governo, tem seus códigos em cá, pode ser aqui também, NV do governo também, tem uns códigos em cá, pode ser aqui, passamos a primeira fase que nós queremos, que o que da clama 2027, também tem a primeira demo fase, passamos a molina e flotante, lota clapa e dia e para nós primeiro, passamos nós temos que realizar que a primeira via, nós vamos ter uma molina de viento de magnitude, então que está flotante riba água. Dus esse caso tem bastante companhia internacional que está participando, ou na Holanda que está participando, mas nós temos porta abrir também para outro país também e nós estamos tendo uma reação de hope da região também, mas também da Europa também que está pontando para com essa que está aqui que não pode participar, mas agora que estamos working com a Holanda. O projeto aqui lo sirve só como piloto para outro de nossa região? É possível para piloto para o mundo inteiro. É algo que no momento que essa aqui vira realidade, vou imaginar que todo caminho no mundo lo bem aqui que está com está ancrado em outro com nossa cielo, então esse também não pode exportar essa aqui para outra parte do mundo. Danke, ministro. Danke. Mirando com últimas perguntas, nós passa over para uma produção que mostra a importância da situação de água relacionada com o acordo que nós acaba de firmar agora aqui. Aangezien er geen andere vragen zijn, gaan we over naar een productie in verband met water, de belangrijkheid van water. Zuurstof of oxygeno, koolstofdioxide of oxygeno di carboon, waterstof of... Hey, conta! Bota sinti vous les die scheikunde of no? Ta yeng number ko ba yegi ditende? Of nunca ba na yegi tende dinan? Awe, no se vai pape di energia. Sí, energia, no die scheikunde.
Pero, met bim back riba tour en number nang aki na placa chiki pa explicabo di forma nang di energia nobo, kuta bira hope importante pa nos aki na Corso. Energia tá vital para ser humano. Fora de prometer nanco acende palo na candela, para ter na mesa caliente, para iluminar den a noite, of para cozinhar, te awor, kubo tawag mi via bo telefone, kubo popcorn bo dilante. Energia tá importante e nos turmes ter dizer. Nos passa den tempo de mitawela, kunantaba ta queima palo of carbón para por generar energia. Nos sigue depois para a era de energia de fóssil. La grama explicable é que é fóssil. Miles e miles de anos passar, bestia ng amuri e a queda comprimir riba outro de inteira. Com o tempo e mais pressão, essa aqui a convertir de matéria-prima. Não me primo ou prima, sino é matéria-prima que nos saca fora de suela. É petróleo, é gasolina, é querosene, é fuel, etc. E hasta é pomada riba bo cabeça tem petróleo. Vamos back na energia. Nós tapamos matéria-prima, com o petróleo, hinque de barco, mande refineria e aí nada saque, rafinar essa aqui e saca macha hopi produto mes. Onde não tá combustível. Nós tá hinque de tanque, blendo ou mescla essa aqui com outro material, hinque de truck, hibe pa planta de corrente e aí nanta hinque de machine de diesel, choco e cria corrente que te chega até na bocas via de cabo. Essa aqui simplesmente está processo energético e de mês tem mais. Tá a sua ideia? Ou aqui tem a bira mané calor? Não tá a sua ideia. Mundo sua temperatura tiki está subindo e nós está experienciando temporada com muito mais calor que o normal. Pronto, nós estamos em papia de fenômeno de natureza e clima. Me te priminti. Pero o calor aí tá problema que o mundo está enfrentar que chama global warming. O mundo está vira cada viaja mais caliente. Esse aí está vindo entre outros a produção de CO2. CO2 tá conhecido, pabo? Bota corre les de biologia? Gente não tá hala roceia den, que tá oxígeno, e saca roceia a fo, que tá CO2. Mata não tá assim net controle. Não tá usa CO2 e tá saca oxígeno para nós por viva. Pero assim, tem outro coisa que nós tá fazendo que tá produzir quantidade alta de CO2. E no mesmo momento tem menos mata para por cambiar essa aqui de oxígeno. Gente do mundo mestre baja o nível de CO2 que nós tá produzindo. E essa aqui para meio de energia alternativa. Pero o que é energia alternativa eigenlijk? Energia alternativa é outra forma de criar energia que não é de fóssil. É trabalho de zeta. Vou conhecer exemplo em Caba. Panel solar, molina de viento e uso de água fria por o fundo de la mão. Na Corsau, lega me conta, nós temos parque de molina na San Pedro, Terra Corá, e parque de molina na Playa Canoa. E molina nang está dona quase 30% de lo que nós mester na energia. Essa aqui tá pone que já acaba, nós está adiante de nossa região para criar energia alternativa que nós mesta usa. Agora, imaginamos nós pone mais molina para generar mais corrente. Assim tanto que nós temos mais corrente que nós mesmos por usa na Corsau. Sabe de punto lo bisabo. Passe cable de la mão e vende corrente com boneiro a faruba. A ideia aqui não tá malo. Pero não tá vai com cable. Laga nos bambek rato na les de biologia. Nossa papia de O, zuurstof, e de CO2 que tá koolmonoxide. Pero também de H2O que tá água. E não nossa topa com H, que tá waterstof. Waterstof é molecule que nanta usa para criar energia que a molina tá generar e ora bo primi e comprimir essa aqui e tá vira H2. Essa aqui tá forma de líquido ou gás que nós por hinca de tanque. A horta bem é coisa bonita. Mes coisas que nós sabemos que o petróleo for de afo, rafiné e mande back para o mundo, mes coisas agora nós também criar energia que nós generar hinca essa aqui de tanque e vender com o mundo. Pensei,
Aqualectra, CPA, Curoil e RDK, turque tra junto em cooperação com o meio, para assim usar o conhecimento e o produto para nos exportar. Corsou, que genera corrente via molina, riba la mão e almacenar o produto dentro tanque e vende esse aqui com o mundo. Preparação para esse aqui está em full swing. Agora, para o detalhe de exportação e venda de produto para fora de Corsou, nós topamos de uma outra edição de Governo na Placa Chiqui. Welkom bij de persconferentie met onderwerp Hoofdlijnenakkoord Samenwerking Realisatie Waterstofketen. Vandaag zijn we hier bezig bij het ondertekening. In Nederland en op Curaçao hebben ze al een gedeelte van die samenwerkingsovereenkomst ondertekend. En nu gaan we over naar de ondertekening hier. Ondertussen hebben we een productie gezien dat de belangrijkheid van water en hydrogenen hier op Curaçao aangeeft. Gemaakt door de directie Communicatie en Voorlichting. En dit conferentie gaat over hoofdlijnenakkoord samenwerking realisatie waterstofketen. We hebben hier aanwezig de minister van Nederland, de heer Rob Jetten, staatssecretaris van Nederland, mevrouw Alexandra van Heuvel en de minister van Economische Ontwikkeling, de heer Ruisandro Seintje. Die hebben net een gedeelte ondertekend. En nu wachten we even voor de volgende gedeelte om de ondertekening hier weer te doen. We ook de gelegenheid vragen te stellen voor de organisaties die aanwezig zijn. Zijn er vragen voor de organisaties met betrekking tot het waterontwikkeling hier op Curaçao en of in Nederland? Ik zie dat er geen vragen zijn. Dus er zijn geen vragen voor de organisaties? De ondertekening van de andere gedeelte? Ik zie dat er een andere kopie ligt bij de minister. Graag de juiste kopie brengen naar de minister, zodat hij deze kan ondertekenen.
Or PD manager zo assistent. Kopie, zodat de minister kan ondertekenen. Even een beetje geduld, zodat dit ook virtueel afgehandeld moet worden. Gaat het een beetje niet zo snel, laten we het zo zeggen. De kopie. Bedankt minister voor de entree. Voordat ik dit gedeelte afsluit, geef ik het woord aan de minister Seintje voor zijn laatste woorden, minister. Nacional que Corim de Kere Ave no se llega naar een mijlpaal. Ook importante. Maar ik heb gasten ook uit Nederland die aanwezig zijn. Goedemiddag in Nederland. Ik zie ook gevolmagtigde minister Carlson. Welkom. En ja, in Curaçao hebben we vandaag de hoofdlijnenakkoord getekend. Dat is een bijzondere mijlpaal die we hebben bereikt samen met de minister Rob Jetten en staatssecretaris Van Huffelen. Dat betekent heel wat voor het eiland. We gaan nu een nieuwe uitdaging aan. Dus het verwerken van de hele waardestofketen hier op Curaçao en ook in de hele Caribisch gebied. Maar het zal een grote bijdrage leveren aan de hele koninkrijk. Dus we weten ons allemaal wat dat betekent voor de climate change. Dus iedereen, de wereld is nu, gaat over naar groene energie. Dus Curaçao hier is de voorloper. We hebben gewoon een sterke, constante wind en ook heel veel watergebied. Dus we gaan voor een nieuwe uitdaging, voor dat een bijdrage kunnen leveren aan de hele wereld, laten we zo zeggen. Dus voor de eerste onderzoekfase zijn we er nu bezig. We gaan nu met het verwerken van de governance, de structuur die we hier op Curaçao en samen met Nederland moeten voor elkaar krijgen. En dan gaan we over naar de verdere stappen. Dus ik wil de hele team van Curaçao bedanken, alle werkgroepen, alle leden van de werkgroepen en ook de werkgroep in Nederland, de collega's in Nederland en ook mijn collega's hier op Curaçao. Deze uitdaging moeten we
ervoor gaan. Het is een gamechanger voor Curaçao. Het zal een enorm bijdrage leveren aan de economische groei van het eiland. En we gaan ervoor. Dus het is niet dat we zeggen, het is iets dat we kunnen niet aan. We moeten denken dat het is wel een groot project, enorm groot. Maar ambitieus zelf kunnen anderen zeggen. Maar ik denk met dat kracht kunnen we ervoor gaan. En Curaçao is bekend dat we zijn niet bang voor uitdaging. Dus we gaan deze uitdaging ook aan. Ja. Ik wil de heer Vos, voorzitter van de Net Zero Vereniging voor Windenergie, de heer Marcel Callier, voorzitter van de branchevereniging voor waterstofsector, de heer A. de Groot namens de branchevereniging IRO, de heer Molenaar, coördinator aanbod technische scenario verkenning, mevrouw E. Ellen, lastdrager liaison samenwerkingsdriehoek overheid, bedrijfsleven en kennis, alle aanwezigen hier in deze zaal. Ik wil jullie allemaal bedanken voor jullie aanwezigheid aan deze scenario. Ook wil ik de minister Rob Jette, staatssecretaris mevrouw Alexandra van Huffelen en de minister Seintje bedanken voor hun presentatie en het ondertekenen van de hoofdlijnenakkoord. Ik wil iedereen die heeft gevolgd bedanken voor het volgen. Tot een volgende keer. Volg de officiële kanalen van de overheid www.gobierne.cw, Insta op Facebook en ik wil jullie bedanken voor jullie aandacht. Tot een volgende keer.